premier Pisas de rust probeert te bewaren. Tenminste, dat kan worden geconcludeerd uit het was niet aangegeven als persconferentie, maar het was een uitgebreid gesprek met de pers, waarbij de premier onder meer aangaf dat hij het als zijn plicht ziet om de rust te herstellen na de recente confrontatie tussen partijgenoten Charles Cooper en Javier Silvania. Volgens Pisas doen ruziende politici het land geen goed en is het nu tijd voor verzoening en communicatie. Maar over een van de punten waarover werd geruzie is wel verder ingegaan. Want volgens Charles Cooper is er onder het bewind van Silvania heel veel geld naar een bedrijf in Malta gestuurd. Er zijn nu verschillende bedrijven benaderd om onderzoek hiernaar te gaan doen. Het gaat om bedrijven die moeten kijken hoe het gaat met online gaming activiteiten van Curaçao. Volgens Cooper zou een Maltees bedrijf jaarlijks meer dan 8 miljoen krijgen van Curaçao, in zijn woorden, van Silvania voor werkzaamheden. Volgens Silvania en degene van het bedrijf zelf gaat het om een veel kleiner bedrag, namelijk om 3,4 miljoen euro sinds 2022. Die zo zijn betaald aan Random Consulting voor werkzaamheden rond de modernisering van de Curaçaose online goksector. Maar Pisas vindt het vooral belangrijk dat de twee stoppen met ruzieën en dat er